Vroeger werd er heel vaak gewerkt, vooral als we dan met gewoon verf werkten. Ja, we gaan een begaande accentmuur doen. In dit geval mist je dan of breekt je het volledige gevoel wat je wilt brengen. We hebben gekozen om alle wanden en het plafond dus door het huis te verbinden. Zelfs de trap, de zijwangen, zijn meegedaan. Een aantal afwerkingen, zoals rond de haard, ook gewoon mee te betrekken. Ook daar werd vroeger voor accentwanden gekozen. Dan lieten we de haard eruit springen, maar dat geeft geen rust. Het geeft pas rust als het volledig matcht. En als je dan met de juiste stoeltjes, met de juiste aankleding, het juist gekleurde stofje gaat werken, dat is veel aanweziger en veel warmer dan met een geschilderde accentwand. Het is nu net dat die eenheid, dat het juist allemaal laat kloppen, dat het mooi maakt. En dat vind ik persoonlijk, mijn persoonlijke smaak, nu net een heel sterk gekozen product.